kijken, we blijven erin. In de hoogste divisie, we spelen Eredivisie. Maar ik als kleine jongen nog maar keek op de televisie. Met Jeff, Mitchell en Ziggy en B. Onze missie. We zijn 100% gefocust op de Phoenixveld. En in het stadion laat ik mijn acties gelden. Het publiek smelten. Wat spelers uitkappen is iets wat ik moet doen. Je weet wat het is. Van de winter maakte ik mijn transfer. En je wist dat we moesten komen van heinde en ver. 13 punten, ja dat was het verschil. Maar toch stonden we bovenaan eind april. Voor mij was het dus. Even wachten nou. Ja, was mijn visioen. Toch werden we kampioen. Vroeg op het trainingsveld. Goed beland, want aan het eind schuilt de schouw in onze hand. Hey! Je weet wat het is, blauwe gele, Volkswagen Polo, promotion in zijn motion. Oh no! Je op je club al wel beginnen. Maar met één doel alles te winnen. Onze kampengroep, 2 uur in de middag richting naar die nakoor. Vorig jaar mijn eerste koopjaar, prachtig, meteen kampioen. Nu de tweede, ook weer een mooi seizoen. Fitte spelersgroep, zelf een middenvelder. Ook dit jaar weer hard werken in de kelder. Vorig jaar getekend bij RKC. Als dagelijkse routine zit ik op de wc. En om de 2 weken vullen we hier alle stoelen. Van de 9 tot 6, dan kom ik er thuis. Ik weer mijn nest. Vorig jaar ben ik een kampioen. En toen ik hier kwam was dat ook mijn visioen. Mijn visioen! Zing je erbij? Ja. Kon ik dan elke dag eten weer. Je weet zelf. Met je stadion en het rechterrijtje eindigen is dat door. Zing op de mic! Zing op de mic! Aha! You got you! I got you! Blauwe, gele, blauwe, gele. Aha! Je weet wat het is! Blauwe, gele. Aha! Je weet wat het is! Blauwe, gele. Shout out! Ja, ja, Jestas, kijk op het hier. Dit is Kirkietje. Dus een applaus. Geboren talent, hè? Goeie ervan.